om een beetje vuur en vlam. Ik ben geen potter of een mensenleer. Ben geen schreeuwman of een holbeer. Ik ben een drummer in de wolken zo hoog. En ik zing voor de mensen in de straten en de kroeg. Ik ben geen pion, ik ben geen god. Ik ben een koeien gevallen op mijn bot. Ik ben geen astronaut of een zeeman. Ik ben haar fictie de hupste ervan. Ja, ik ben een ziener en ik voel me vrij. En ik zoek ook meer